Wat heb je op je hoofd? Laat eens zien. Een pietenmuts. Piet, wiet. Ik hoor je wel, maar ik zie je niet. Pakjesavond komt steeds dichterbij. En dat is natuurlijk een goede reden om Sinterklaasliedjes te zingen. En dat is precies wat de kinderen van basisschool De Fontein vanmiddag deden bij het Thebe Woonzorgcentrum voor Ouderen. Nou, ik vind het mooi, een mooie samenwerking. We doen dit eigenlijk heel het jaar door. Dus dit thema hoort er ook bij, het Sinterklaas gebeuren. En de bewoners genieten ervan, hè? Kinderen en ouderen bij elkaar werkt perfect. Hoi, jij. Dat vind ik heel gezellig. Ja. Waarom vindt u dat zo gezellig? Ja, we hebben wat te doen, hè. Dat zit ook bij ons in de kamer. Zo is het. Mijn kinderen zijn nu wel groot. Als je die kletjes ziet, dan komen hier van voren terug. Hartstikke leuk. Ik had niet gedacht dat dat zo leuk zou zijn. Wat zijn de handen? Wat zijn de zijn hoedje. We hebben een roze hoed. Zingen. Nou, het is het bezigheid. En je wordt eigenlijk opgewekt om iets te doen. En dat vind ik leuk, ja. Waarom vond je het leuk om te zingen? Die beginnen, zieke oma's en zieke opa's, beginnen te zingen. Hoe huppelt zijn paardje, het dekt op en neer. Hoe waaien de wimpels alleen en alweer. Dag Sinterklaasje, dag Sinterklaasje. Maar eigenlijk gaat het bij Sinterklaas maar om één ding. Een domme superleuk. Sinterklaas komt met snoepjes en cadeautjes. En school ons cadeautje kreeg en chocoladeletters. Dag, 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 laat ons rust ons iets